Begrepen heb, dan hebben we intussen ook de tweede commentator die bereid is, of die klaarstaat om commentaar te geven. Wim, ik hoop dat ze mee kunt huren. Wat trekt er op dit moment door Doen bij dicht voorbij? Leon, Ja, kunt zo mee huren, ik kan ik op dit moment heel goed huren. Wim, wat maar is ik huurde er? heel slecht. Ik denk dat ze gewoon commentaar kunt schrijven bij dat wat ze op dit moment zojuist, Wim. De traditionele stijler ketelaars, de duvels van stijl, die trekken op dit moment voorbij. En de stijler duvelswagen is natuurlijk bekend. En hij begint het intussen aardig naar kwalm en naar rook te ruiken, zoals ze dat wel eens zeggen. Hij rookt weer behoorlijk met een nieuwe voorganger in dit vastelovensgebeuren. Prins Paul Linse, of duvel Paul Linse, als ik het me goed kan herinneren, hoe de krant van vanmorgen. Leon, kunt zo mee huren nou? Wim, ik kan die heel goed huren. En achter de duvelswagen komt het Hoge Gerechtshof met een eerlijke rechtspraak, waar we wel eens twijfels over hebben. Maar ja, dat moet kennen in deze vastelovenstijd.